Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. J'ai tout appris de toi, comme on boit aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines, comme au passant qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi, jusqu'au sens du frisson. Que serais-je sans toi? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Hij heeft al een heel soort boeken geschreven over Amerika en toch ben ik die weg gewoon in Nederland. We kennen hem onder andere van televisie. Hij is publicist, journalist en presentator. En we praten onder andere over zijn laatste boek De Verdeelde Staten van Amerika. Ik heb Charles Groenhuis in die zin. Leven begon op een jouwer. Met de middelbare kwaliteit in snits en daarna de wereldomgang. Ik vind het mooi dat hij er is. Ik begin natuurlijk hoe zijn leven praten, maar ook over Amerika. Want hij had er een heel soort belangstelling voor. Mooi dat je er binnen. Welkom. Nou, Tiger, dankjewel hè. Hoe is het? Ja, het is een beetje in Huidland nou. Ja. Hoewel, we hebben afgesproken dat ik het in het Nederlands zou doen. Want ik versta Fries heel goed en ik kan het ook een beetje praten. Maar als ik echt in het Fries ga antwoorden, dan maak ik gekke fouten. Dat vind ik ook dan eigenlijk onaardig naar mensen die goed Fries spreken. Want dan maak ik te veel fouten. Maar ik versta het wel. En het is nog wel steeds zo, als ik in Friesland ben, niet heel vaak, maar ook de komende periode waarschijnlijk weer met lezingen en zo, dan ga ik weer het hele land rond over de Amerikaanse verkiezingen, dat ik wel weer regelmatig hier zal zijn. En het voelt nog steeds als Huiteland. Ik heb het met mijn broer eens over, die is 2 jaar jonger. En die heeft precies hetzelfde. Het is toch een soort geboortegrondgevoel of zo. En als ik misschien dat ik straks even tijd heb dat ik even op de terugweg hier vanuit Leeuwarden terug naar Utrecht in jou even stoppen en een ommetje maak. En dan gebeurt het ook bijna altijd dat je mensen die kijken je dan aan. En dat gebeurt mij wel vaker, want mensen herkennen je. Ja. Nou, jou binnen ermee. Ja. Weet je wel? Hoe is het? Ja. En, of laatst kwam ik ook een vriendin van mijn oudste zusje tegen, Harmke Kramer. En geen steek veranderd. Ja, iedereen is ouder geworden. Maar ja, dat is wel grappig. Dus nee, het voelt nog steeds heel vertrouwd. Ja. Verhoor dat tradiëren heen. Dat nou je wat ouder bent. Dat je ik ben een beetje waarom je op je eigen jeugd en waar kom je bij en hoe ben dingen rond. Nou, heb je er wat les van of steer je wel heel erg in het no nog steeds? Jawel, maar kijk, als ik door jou loop, door de Midstaat, zo, ik ben in de Midstaat geboren. Mooi stritten trouwens. Ja, mooi. Bovenhuis en tegenover de kapper Zwart was dat toen. Dus, natuurlijk is het veranderd in jou, dus gewoon 3 keer zo groot geworden of zo. Ja. Maar als je door het oude gedeelte loopt, en ook waar wij gewoond hebben, de Midstraat, de Wunkerstraat, Boonstralaan, ja, dat is eigenlijk geen steek veranderd. Eigenlijk helemaal niks. En die viel dat vertrouwd voor je? Ja, volledig. Ja, heel erg, ja. Het wordt anders als je stukken inloopt. Ik liep zo de Omkromte op. Daar woonde vroeger een goede vriend van mij, Tom Sluiter. En daar worden al die hele grote huizen gebouwd. En dat is voor mij natuurlijk nieuw. Maar Friesland is eigenlijk, ik denk er straks in Leeuwarden ook nog een klein ommetje gaan maken, gewoon uit een soort nostalgie. Is eigenlijk toch, ja, natuurlijk is er heel veel veranderd. Economie en ander soort mensen en zo. Maar als ik hier weer rondloop, is het wel heel vertrouwd en oud eigenlijk, ja. Je bent natuurlijk jong en win je destijds blij dat je de provincie uitwien, oorsom. Moet je maar de wereld ontdekken? Win je wat een avonturier? Ja, een beetje wel. Nou, dat we hier weggingen had te maken met het werk van mijn vader. Ja, maar soms kun je het... ik begin nog naar de grote boze wereld in. Of zo. Nou, wel vrij vroeg. Mijn vader werkte bij Douwe Egberts. Zoals iedereen toen in jouw bij Douwe Egberts werkte. Katholiek familiebedrijf. We waren ook een katholiek gezin. Ik ben misdienaar geweest. Bijna priesterstudent. Maar goed, die pastoor kreeg niet zijn zin. Ik weet nog wel heel goed dat mijn vader vanuit Douwe Egberts, die deed de technische inkoop, die kocht machines en grote installaties voor Douwe Egberts. Onder andere voor Marconi, die Marcona-toren en zo, die daar nog steeds staat. En hij ging vaak naar Amerika daarvoor, om daar spullen te kopen. En ik weet nog wel heel goed dat hij terugkwam dan. En dan haalden wij hem vaak op Schiphol op. Dan werd hij door een chauffeur van Douwe Egberts van Schiphol gehaald. In een grote Opel Admiraal. Ik zie dat ding nog, zo'n donker... Ja, dat zijn die dingen die je als jochie herinnert.
En dan mocht ik met mijn broertje, zaten we met die chauffeur, met z'n 3 op de voorbank. Ging mijn vader, en die kwam altijd terug met verhalen over Amerika en heel veel foto's. Hij maakte heel veel foto's. En ik weet wel dat dat een soort fascinatie was, waar hij dan geweest was. En dat zocht ik op de atlas ook op, waar is papa er allemaal geweest? Want het was niet Hyde, hè? Het was wel papa. Ja, soms noemde liefkozend wel Hyde. En Mem, dat vond mijn moeder niet goed, geloof ik. Nee, want je komt wel echt uit een Hollandstalige... Ja, en mijn moeder vond Friesland minder leuk dan wij, geloof ik. Maar mijn vader kwam met echt fascinerende verhalen terug. Ik denk dat daar wel een soort zaadje geplant is. Mijn ouders waren ook heel gek. Die tijd spreek je over John Kennedy. Natuurlijk een hoopvolle president, jong en energiek. Ik vermoed dat daar voor een deel wel het zaadje geplant is voor mijn liefde voor Amerika. En die is ook nog steeds, ondanks alle gekkigheid daar, nog steeds niet bekoeld. Ik vind Friesland leuk, maar ik vind Amerika hou ik ook veel van. Ja. Nou, en Proto West, ga je wennen. Daar kom ik nog wel even over te spreken. Ben je ooit eens op een gebied West dat je denkt, dit lijkt het wel een beetje Friesland, of dit lijkt het wel een beetje Nederland, of is Amerika echt een orenloon in alle opzichten? Het is want ze natuurlijk kopiëren het wel eens. Hè? Holland, Nederland besteedt ook nog. Maar ja, maar er is natuurlijk heel veel platteland, dus dat lijkt er wel op. het grootste deel van de Amerikanen wijnen komen bij de kusten. Hè? Ja, in miljoenen gerekend, maar als je dat hele grote middenstuk, dat noemen we het wel de flyover country. Als je van oost naar west vliegt, dan vlieg je een uur of 4, kijk je uit het raam, dan zie je alleen maar leegte eigenlijk, of bergen. Maar je hebt bijvoorbeeld wel ook een aantal plekken, zoals in Michigan heb je Holland, Michigan. Ja. Je hebt in upstate New York heb je Amsterdam en Rotterdam. Die liggen ongeveer daar even ver uit elkaar als Amsterdam en Rotterdam hier in Nederland. Dat is wel grappig. En ik zal nooit vergeten, ook mijn opvolgers gingen daar meestal wel een keer langs, eens per 4 jaar. In Iowa, waar heel veel altijd voorverkiezingen zijn. En dan heb je bijvoorbeeld een dorpje, dat heet Pella. En dat is nog steeds voor een heel groot deel Nederlands. Dat zal nu wel anders zijn. Het is ook een tijd geleden dat ik daar was. Maar had dat nou wat met Nederland te krijgen? Ja, een Tulip Tower en een Tulip Festival. En als je gewoon door het straatje liep, de namen van de winkeliers waren gewoon allemaal Nederlands. De boer en Ja, Pieters, de Vries en weet ik veel. ja. En je kon ook speculaas krijgen en pepernoten en dat soort dingen. En ik weet nog goed, we hadden toen, want ik was er toen voor het NOS-journaal, want ik maakte reportages over het NOS-journaal met die voorverkiezingen. En dan is zo'n Nederlandse invalshoek eens grappig. En we hadden op een goed moment afgesproken met een man ergens in een café of zo. En die man die komt binnen, een wat oudere man toen al, hij zal er nou niet meer zijn, denk ik. Dus ik geef die man een hand en hij stelt zich voor. En ik zei, kom je uit Friesland? Onvervalst Fries accent. Hij zei, ik ben er nooit in Nederland geweest. En mijn voorouders zijn ooit gekomen. Maar we hebben inderdaad, hebben we wel vastgehouden. Het accent. Het accent, de tongval, had hij onvervalst Fries. Ja. En dat klopte dus ook wel. Hij zei, ja, nee, hij sprak wel met, had hij bijvoorbeeld het woord auto was dan car. Enzovoort. Maar hij sprak Nederlands, wel wat gebroken, maar met een onvervalste Friese tongval. Ik spreek er veel van, dan denk ik ook net. Ja, ik vond het wel grappig. Die heb ik ook geïnterviewd uiteraard voor het journaal toen. Nou ja, grappig. Ja, opzien. Het laatste boekje, De Verdeelde Staten van Amerika. Ik dacht toen ik het boek leesde, en je verdiep je even wat natuurlijk in zo'n loon. Ik had soms wel het idee, besteedt de Verenigde Staten eigenlijk wel, juridisch wel. Hè? De Verenigde Naties bellen je, dan kun je uitlezen wat dat is. Maar besteedt het eigenlijk wel, die hele Verenigde Staten? Is het... Nou ja, ik had zo'n gevoel, zet New York eens naast California en alles daartussen. Bijvoorbeeld. Ja, ga eens ergens in Maar midden. je bent hadden wennen en je had er professioneel een blik op. Ja, ik heb er vaak overheen gevlogen, maar ook vaak het hele stuk gereden. Maar besteedt het wel, die Verenigde Staten? Nou ja, mijn boek heet De Verdeelde Staten. Ja, maar dat is dan het politieke verhaal. Ja, maar ook wel het verhaal van Amerikanen. Het conservatisme. Kijk, wat wij hier nu ontzettend veel horen, wat je er verder ook van vindt, is natuurlijk lawaai-papegaai Trump en zijn aanhangers. En die maken ontzettend veel lawaai. Ja. Nou ja, dat moeten ze vooral doen. Ja. Ik zou nooit op Trump stemmen, maar ook dat kan. Moet je vooral doen. Maar tegelijk, dat is heel erg een conservatieve beweging. Als trouwe bondgenoten de evangelicals, of wat strenger, wij zouden ze hier gereformeerden noemen, wat strengere christenen. Maar daartegenover, en die proberen nu de macht te grijpen. Die vinden ook eigenlijk dat Amerika, dat zeggen ze ook, ze willen eigenlijk christelijk nationalisme. Dat klinkt een beetje serieus allemaal, maar het komt er eigenlijk op neer. Ze zeggen, ja, het christendom, het christelijk geloof, moet bepalend zijn voor Amerika. Amerika is een christelijk land, maar in de grondwet staat scheiding van kerk en geloof. Of van kerk en staat. Dus ze willen het echt. Nou, dat is één beweging. Ik zeg wel eens, ze willen eigenlijk in een soort vlucht naar het verleden, willen ze eigenlijk terug.
Ik weet niet wie het zich nog herinnert, de tijd van Archie Bunker. Die weet jij nog, maar sommige luisteraars misschien niet. Nee. Archie Bunker, hoofdpersoon, destijds in de jaren 70 in de VPRO-tv-serie. Aardsmopperaar. Ja, mopperaar, maar ook En zo rechts als maar kan. racist, seksist, antisemiet, echt. Maar Schaamteloos. op zo'n grappige manier. Het is nog, als je terugkijkt, zoek het maar eens op. Op YouTube staan nog filmpjes van Archie Bunker, B-U-N-K-E-R. All in the Family heette die serie. En eigenlijk willen die Republikeinen terug naar toen mannen nog mannen waren. En niet altijd moderne gedoe. En vrouwen waren vrouwen, enzovoort. Nou ja, enzovoort. Dus dat is één beweging. En jij zegt, is het nog wel de Verenigde? Nee, want daartegenover staat een... Dat heb ik uitgebreid beschreven in mijn boek. Een misschien wel even grote beweging van Amerikanen, jong en oud, die juist de progressieve kant op willen. Ja, nou ja, Joost Krul, ik heel duidelijk in je boek. Van, ja, net iedereen gaat met naar die kerken daar. Nee. Sterker, minderheid. Ja, en dat gaat heel hard. Ja. Wat ik Die heel goed... kerkelijke king is nou niet te stuiten daar. Nee, wat ik meegemaakt heb toen ik nog in Friesland woonde. Ik ben in 1971 vertrokken toen ik 17 was. Maar ik heb in die jaren, ben er zelf een voorbeeld van. Katholiek, gedoopt, de misdienaar enzovoort. Ik heb op een gegeven moment de kerk ook de rug toegekeerd. Zelfs mijn ouders ook. Zoals heel veel toen gebeurde. Die ontkerkelijking is toen volop begonnen in Nederland. En eigenlijk zie je dat nu in Amerika, zie je dat terug. En een gevolg van... Het daalt gemiddeld met 1% per jaar. En dan denk je, nou ja, 1% per jaar. Maar dat is dus alleen in deze eeuw een kwart. Ja. Nog één generatie verder zit je op de helft. En het gevolg daarvan is, zoals ik weet dat zelf... dat steeds meer kinderen opgroeien in een niet-kerkelijk gezin. Ik ben opgegroeid in een kerkelijk gezin. Mijn vrouw ook in een katholiek gezin. Toen ik voor het eerst met niet-katholieke meisjes zoende, moest ik bijna biechten. Ik weet het nog goed. Ik heb het laatst nog met een over gehad. Die heb ik er wel eens een keer contact mee. Maar dat gaat... Dus steeds meer kinderen groeien op in een niet-kerkelijk gezin. Met mijn eigen kinderen zijn daar een voorbeeld van. Wij dus wel als ouders. Onze kinderen zijn niet met godsdienst opgegroeid. En dat zie je ontzettend snel gaan. En dat is ook een beetje wat ik net zei over die Archie Bunker. Een vlucht naar het verleden, alsof je terug kunt in de tijd. Maar zit je met oorwoorden dus naar de laatste stuiptrekkingen van de macht van de blanke kerken te zien, om het te zeggen zo te Ja, drukken? voor een deel. Ze blijven groot. Want die republikeinen hebben steeds krampachtiger middelen nodig om nog die macht te houden. Hè? Het is bijna wetteloos aan het worden, bij wijze van Nou ja, spreken. mijn beschrijving is dat het tamelijk wanhopig is. Ja, Kijk, als jij vindt dat bijvoorbeeld homo's niet mogen trouwen, dat is niet mijn mening, maar dat mag je vinden. Als je bijvoorbeeld vindt dat transgenders, wat nu een enorme discussie is in Amerika, en alles wat met de LHBTIQ+, zeg ik het in één keer goed nu. En heb je ze nog lang niet allemaal gehad. Als je vindt dat dat allemaal niet mag, dat kun je vinden. Maar ik vind niet dat je dat aan een ander mag opleggen. Ik ga niet aan jou opleggen wat jij in je slaapkamer en tussen de lakens wel of niet. En met wie en hoe. En veel plezier ermee, zolang je anderen niet in de weg zit. Je mag vinden dat we niks moeten doen aan het klimaat. Ook zo'n ding. Volgens de Republikeinen en Trump is dat een soort Chinees complot. Je mag ook vinden dat er niks aan armoede moet gebeuren. Dat mag je allemaal vinden. Maar leg het niet aan een ander op. En wat er nu gebeurt, en dat vind ik heel ernstig en dat vind ik echt treurig. Ik hou van dat land. Hè. Zoals ik van Friesland hou ik oprecht van Amerika. We hebben 23 jaar gewoond. Onze kinderen zijn daar opgegroeid. Dan heb je een band met dat land. En wat ik echt verdrietig vind, dat in het land van de vrijheid, er is het symbool van Amerika is individuele vrijheid. Doe wat je wilt. zo liberaal in dat opzicht als bekend. Hè? Zolang je anderen niet in de weg zit. En dat laatste gebeurt nu. Heel simpel. Vele honderden bibliotheken worden allemaal boeken weggehaald. Onder andere Anne Frank. Een dagboek van Anne Frank is... dat was een plaatjesboek over Anne Frank. Dat was voor heel jonge kinderen die nog niet kunnen lezen. Dat was een plaatjesboek. En op een goed moment komt bij Anne Frank, als je die boeken terugleest, komt seksualiteit voor. Het is een meisje van 13, 14, opgesloten op een onderduikadres. Ja. En die praat, of schrijft in haar geval, over haar ontluikende seksuele gevoelens. Ja, zoals elk meisje van 13 of 14. Dat is porno. Ja. Dat mag niet. Nee. Nou, dat kun je vinden nogmaals. En je kunt zeggen, ik wil niet dat mijn kinderen dat lezen of zien. Nou, dan zorg je dat je kinderen dat niet lezen of zien. Maar leg het niet aan een ander op. En daar zit voor mij de kern eigenlijk. Dat die rechtse partijen, de Republikeinen en die evangelicals, hun zeg maar, bondgenoten, proberen aan anderen op te leggen hoe het leven wel of niet moet worden ingericht. Tot de meest intieme, persoonlijke, privé details. Nou, dat is bijvoorbeeld seksualiteit. Aan toe. En daar heb ik ontzettend grote moeite mee. En het wordt nog erger. Ik noemde net klimaat, armoede. Dat je bijvoorbeeld ook zegt, jij hebt geen recht op ziektekostenverzekering.
Hebben ze geprobeerd. Obamacare, zullen mensen zich misschien nog herinneren. Wat nu intussen trouwens een groot succes is, ook in Republikeinse staten. Maar dat was allemaal socialisme. Dat moeten mensen maar zelf regelen. Ja, sorry, er zijn veel Nederlanders en veel Amerikanen die zelf hun ziekteverzekering niet kunnen betalen. Die moet je helpen. Ik vind, en ik heb er geen Bijbel voor nodig om dat te zeggen, ik vind dat je die mensen moet helpen. En nogmaals, je mag vinden dat de politiek zich ermee moet bemoeien, maar je brengt mensen individueel in de grootst mogelijke problemen. Over bijvoorbeeld die transgenders, dat is natuurlijk een discussie van de afgelopen jaren. Mensen zeggen, ja nee, maar dat wordt ze allemaal aangepraat, Charles. Het is allemaal een beetje modern gedoe. Is het. En dan zeg ik wel eens tegen mensen, ga eens naar Google Pictures, Google afbeeldingen. Tik in het Nederlands of het Engels, transgender youth bijvoorbeeld. Dan krijg je foto's. En ga gewoon eens zitten en kijk naar de foto's van die jonge mensen. En probeer te bedenken dat je tegen die mensen, als je naar ze kijkt, van nou, dat is een beetje flauwekul hoor. Dat zijn stuk voor stuk portretten van jonge mensen waarvan ik denk van, ja, je bent echt anders. Ik had het laatst met een, ja, ik weet niet, man, vrouw, een transgender over. En die liet mij foto's zien. Hij is als jongen geboren op zijn 4e. Behangen met kettingen in een jurk. Die zei van, Charles, dit is wat ik ben. En wat je nu in Amerika ziet, dat de onderdrukking daarvan zo groot is, dat gezinnen verhuizen naar andere staten, waarvan ze weten, daar kunnen mijn kinderen misschien wel in hun eigen vrijheid, in hun eigen zijn en in hun eigenheid opgroeien. Ik vind het oprecht, en het stuit tegen alles waar ik in geloof, tegen de borst, als dat onmogelijk wordt gemaakt. Ik word er bijna emotioneel over, omdat het zoveel, je hebt geen idee. Ik heb er veel over gelezen, omdat ik het in mijn boek uitgebreid wilde behandelen. Ja. Als je de verhalen van die gezinnen en van die jonge mensen leest, het is verschrikkelijk. Ja, nou in het verlengde van heb ik een stuk helemaal schreeuwen over abortus. Ja. En daar zit ik 2 schrijnende verhalen heel van ja, een jonge vrouw die op een gegeven moment weigeren wordt in verschillende ziekenhuizen. Het is wreed, het is wrang, het is cynisch. Hè? Hoe daar dan omgaan wordt van ja, dat schreeuw ik in je boek. Het gaat vrij vier door wat zij dan het leven nemen. Hè? Van wanneer naar de conceptie is er dan sprake van leven. Nou, daar gaan de Amerikanen inmiddels Safir in. Dat je echt hele schrijnende verhaal. Nou, het is nu een rechtelijke uitspraak, het IVF. Ja. Dus een bevruchte eicel wordt ingevroren en later ingebracht bij een vrouw. 2% van de Amerikaanse baby's worden IVF geboren. En daarvan wordt nu gezegd, zo'n IVF, ja, eigenlijk een klompje cellen is het. Het heeft nog helemaal geen kind. Als je dat weg zou gooien op een bepaald moment en het wordt een tijd bewaard en je hoopt dat die vrouw daar zwanger mee kan worden en op een goed moment wat er nog over is, gooi je weg. Ja. Dat wordt nu als een vorm van doodslag gezien, of dood door schuld. Ja, nou, en dat is krankzinnig. Ja, en een voorbeeld van een vrouw met omhandigd wordt, want die vrouw die is op een gegeven moment, die zit nog binnen de bepaalde periode en die mag dan bijna vluchten. Nog om abortus bijna, die vluchten. Oh, die vluchten letterlijk, ja. Nou ja, een vrouw die op zich kinderen heeft, zeer gewenst zwanger, ook niet ongewenst zwanger. En waarvan vast wordt gesteld, ja, dit kind heeft geen redelijke overlevingskans. En het uitdragen van de zwangerschap is ook voor de moeder gevaarlijk. Die gaat naar het ziekenhuis met zeer heftige bloedingen. En die artsen die onderzoeken er en ze zeggen, het is niet erg genoeg. Ga maar naar de parkeerplaats terug en als het erger wordt mag je terugkomen. Ja, bizar hè, bizar. Ja. En ik begrijp wel dat mensen... Abortus is natuurlijk een heel lastig vraagstuk, omdat het inderdaad over menselijk leven gaat. In wat voor vorm ook, of hoe je het verder ook noemt. Maar er zijn zoveel gevallen van vrouwen die niks liever willen dan zwanger worden. En die ook op een goed moment zwanger zijn, maar medische redenen zijn van hier moeten we niet mee doorgaan. Nee. Of in verband met verkrachting, neem het allemaal maar op. Hè. Ja, incest en verkrachting. Hoeveel levens wil je kapot maken? Ja. En dat is... waar we nu voor staan. En daartegenover staat dus die groep. Dat is de generatie van mijn kinderen. Die zijn rond de 30. Die echt zo radicaal een andere kant op gaan. Wel klimaat. Wel iets aan ongelijkheid. Wel iets aan armoede doen. Ja. Alleen hebben ze niet als leider een soort Donald Trump. Dat is eigenlijk heel jammer. Je zou eigenlijk iemand moeten hebben die een soort leider is van die progressieve beweging. En dat het hart tegen hart zou kunnen gaan. Maar het is niet zo. Het is veel vager eigenlijk, die beweging. Ja. Vandaar ik me vraag een beetje, bestaat de Verenigde Staten, want als bijvoorbeeld zoals naar milieu, overigens, abortus is per staat nou oer, hè? Dus in de staten de horen net. Ja, nee. Dat geldt eigenlijk ook voor het milieu, voor het klimaat. Bijvoorbeeld Californië is volgens mij heel progressief. Volle progressief dan orenstaten. Ja.
Dus nogmaals, bestaan die Verenigde Staten wel? Is dat een soort raar patriotisch marketing? Ja, en dat wordt wel Iets of minder. Dat lees je ook in allerlei Ik ben altijd wij de patriotten, de Amerikanen. Ja, we're proud to be American. Nou ja, dat, maar is het net meer dan een... Ja, dat wordt wel minder, ook omdat de aanhangers van Trump wordt dat minder, want die zeggen, ja nee, het wordt één grote linkse bende. En de progressieven die zeggen, ik ben minder trots op Amerika waar iemand als Trump president kan worden. Ik schaam me dood. Ik heb ook republikeinse vrienden daar die altijd republikeins hebben gestemd, die bijvoorbeeld nooit op Hillary Clinton zouden stemmen of op Joe Biden. Maar die zeggen, it's a goddamn fucking shame wat hier gebeurt nu. Die zich echt schamen voor Amerika. Als je ook heel simpel kijkt naar of Amerikanen vertrouwen hebben in de politiek. Nou, dat is nog nooit zo laag geweest. Ja, dat zit echt 20-30% nog. Dus een deel van ook mijn liefde voor dat land. Ik zeg niet, ik ben trots op Amerika, want ik ben geen Amerikaan. Maar er zit iets diep in mij, zeg maar. Ook omdat ik zo ontzettend veel aardige mensen en 23 jaar ontzettend welkom heb gevoeld. Ik vind het ontzettend verdrietig dat dat nu zo te grabbel wordt gegooid in intolerantie. Niet alleen dat ik het met jou oneens ben, maar ik luister ook niet meer naar jou. En ik luister ook niet meer. En wat je ook zegt, ik vind jou een linkse idioot of een rechtse idioot of weet ik veel. Er wordt gewoon niet meer geluisterd. En op het moment dat mensen niet meer luisteren, er geen respect meer is, ja, dat is ontzettend verdrietig. En dat is in de jaren dat ik Amerika nu ken, ik hou me er nu professioneel 40 jaar mee bezig, is dat wel veranderd en verslechterd. Muziek, net een Amerikaan, maar wel Jean Ferrat. De jippen van mij. Jean Ferrat, ja, hij is Fransman, hè? Ja. Ja, het is een... wij kennen allemaal Jean Ferrat, want hij heeft ook het hele beroemde nummer La Montagne, wat Wim Sonneveld vertaald heeft met het tuinpad van mijn vader. Dat is wel grappig, in het Frans gaat het over een berg. En in het Nederlands gaat het over het tuinpad in Dongen, geloof ik, in Brabant, er weinig bergen. Maar dit is een nummer Que je serais sans toi, wat zou ik zijn zonder jou? En nou ja, bedenk zelf maar waarom ik dat Toch weer heb de gekozen. liefde. Ja, Toch weer de liefde. Ja, mooi hoor. Je had het van Leonard Cohen, die Give a No draaien. Hey, that's no way to say goodbye. Ja. Ja, een van de beste singer-songwriters die er ooit best is. Ja. De man spreekt voor zichzelf. Maar favoriet tekst? Dit zit nog wel eens in huizen. Groene huizen of net? Ja, ik speel het zelf ook. Je kunt zien... ja, maar je bent gitaarspeler, hè? Ja. Je kunt nog mijn lange nagels zien aan de rechterkant in ieder geval. Ik ga naar een nailshop af en toe en doe ik alleen maar 4 vingers, want daar speel ik mee. En de 4 fingers, zegt die Chinese mevrouw dan. Ja, 4 fingers. En, voor de gitaar, zei ze dan. Ja. Nou, ze weet het intussen. Ja, Leonard Cohen, ik ben dat... eigenlijk vanaf heel jong zo aan ben ik dat gaan spelen. Ook op ik veel feestjes op school. En dat was toch in de tijd van de druipkaars en de visnetten op de kamer. Ken je het? Een beetje de sfeer. En ja, dan zong ik altijd ook Suzanne en So Long Marianne. En dit is zo'n prachtig nummer. Ook wel heel verdrietig. Nou ja, That's No Way to Say Goodbye. Ja, luister maar. I'm not looking for another as I wander in my time. Walk me to the corner. Our steps will always rhyme. You know my love goes with you as your love stays with me. It's just the way it changes like the shoreline and the sea. But let's not talk of love or chains and things we can't untie. Your eyes are soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye. Leonard Cohen en Hey, That's No Way to Say Goodbye. Het staat op het listje van mijn gast van Jordi Bemblid dat hij er is. Charles Groenhuizen had een boek uit over de verdeelde staten van Amerika. Leef het er maar even bij horen. Mooi favoriet van schreeuwer Arnon Grunberg trouwens. Dit is je favoriet op een gegeven moment stelt van eigenlijk zo'n je dit net alleen onder de Nederlanders lezen litten, maar ook onder de Amerikanen. Ja. Mooi compliment, denk ik, kun je net krijgen. Opgroeid op een jouwer, middelbare squalen. Wat wie nu eigenlijk voor student? Op het fietsje van de jouwen naar Snits zeggen, want ik zeg me dat helemaal voor me. Maar nou, wisselend. door de polder heen. Het was bij de Marendal. Het was ongeveer 12, 13 kilometer, hè? Want het was ik zat toen wel even een fietstochtje. op het Alpines Gymnasium. Het zat zeg maar aan de westkant van Sneekte bij de Veemarkt. We zaten met onze school vast aan wat toen de HBS nog was. En de vaklokalen voor tekenen natuurlijk en de scheikunde hadden we in de HBS. Ja. Er zat ook een MMS aan vast. Dat had zijn aantrekkelijke kanten, de MMS.
Als je begrijpt wat ik bedoel. Maar want ik was geen makkelijk kind. De eerste jaren gingen nog wel, maar zo rond de 14, 15. Toen de hormonen toesloegen, ben ik wel vrij onuitstaanbaar geworden. Ben ik ook blijven zitten in de derde klas. En terecht. Presteerde ik niks. Het scared alle kanten op? Ja, ik deed van alles maar niet leren. En zat gewoon lessen te versteren met een aantal jongens enzovoort. Echt onuitstaanbaar. En ik weet nog goed dat het einde van het schooljaar. En het school had besloten, nou, deze klas gaan we gewoon echt uit elkaar sleuren. Want dit kan zo niet langer. En er zijn er ook een aantal echt van school gestuurd. En die zijn naar de HBS gegaan bijvoorbeeld. Klasgenoten van mij en zo. Maar Sabot, hij het zelf nog net maken dus. Nou, ik heb het aan mijn vader te danken. Ik weet nog goed dat hij op een zaterdag... Want eigenlijk was de boodschap van school van Charlotte moet van school. We willen hem niet langer. Het is mooi geweest. En ik kan ze achteraf ook geen ongelijk geven. Toen is mijn vader met de rector van Brugge... In de wandeling noemden we hem de Beer. Ik weet nog steeds niet met de Beer gaan praten. En dat was eigenlijk het beslissende gesprek, weet ik nog wel. En ik zat buiten in de auto te wachten. Uit de parkeerplaats van de sporthal tegenover de school. Ik weet nog goed dat holy shit, want ik wilde eigenlijk wel heel graag op die school blijven. En die heeft het voor elkaar gekregen dat ik mocht blijven. En vanaf dat moment werd het ook een soort omslag. Dat zie je natuurlijk vaker met name wel bij jongens die onuitstaanbaar zijn. En op een goed moment denken van, nou moet ik een beetje ophouden met die onzin. En toen ben ik ook wel gewoon gaan werken. Gaan studeren, gaan leren. En niet zo lang daarna zijn we naar Zeist verhuisd. Heb ik gewoon het gymnasium netjes afgemaakt. Maar ik denk dat een paar leraren, die zullen er nu niet meer zijn. Die zullen waarschijnlijk naar de eeuwige jachtvelden zijn. Maar die hebben denk ik geen aangename herinneringen aan Charles Groenhuis. Nee, want je werkt alleen voor televisie. Die had vast op een bank ooit eens een keer zitten van die rotjongen. Ja. En achteraf hebben ze ook geen ongelijk. Ik weet nog goed dat mijn broer, die is 2 jaar jonger, die kwam op een goed moment ook op school. Dat ik wel een soort commentaar kreeg van, jezus, krijgen we er nog één? Nog een, ja. Ja. Nou goed, uiteindelijk is het aardig. Ik heb wel enige zelfkennis op dat vlak, maar ik heb mijn leven gebeterd. Ja, met lang geleden. We draaien muziek van Leonard Cohen. Wie dat altijd dat je ook de muziek wordt begonnen te ontdekken? Wat stiet er thuis op? Waren er plaatjes eruit? Stiet de radio aan? Of wie het stil? Nee, er werd veel muziek gedraaid. En in het begin weet ik nog ook geen muziek op mijn eigen kamer. Na een tijd kreeg je wel een pick-up en zo enzovoort. Maar voor een deel was het gewoon beneden. En dan hadden we een radio en daar zo'n meubel. En daaronderin zat dan een draaitafel, je kent het wel. En op een gegeven moment hadden ze wel denk ik, een koptelefoon. Dus dan kon je met de koptelefoon op luisteren naar enzovoort. En ik was... je had natuurlijk een tweedeling. Die was voor de Rolling Stones en voor de Beatles. Je zit een bol in die tweedelingen dus al? Wat denk je, waar schat je mij in? Ik denk toch de Beatles. Ja, ik was een Beatles-kind. Ja. De Stones vonden... Maar het verhaal kreeg hoe je squallen toch... Het begon ik even te twijfelen. Dat gaat ook wel een beetje zijn Stones uitstralen. Nee, maar ik weet wel dat... Ging je lang hier of net? Ja, op mijn schouders, ja. Ah, mooi. Ja. Maar ik weet, het was in Sneek toen... leeftijdsgenoten zullen ze dat in de Meerpaal... En dat was een soort hol waar berucht en beroemd. Ja, en daar gingen we ook wel eens naartoe. Maar daar hoorde ik toch voor een deel niet thuis. Ik was meer van de Witte Kat. Kun je die herinneren? Nee. Minderbroederstraat volgens mij. En het was Meerpaal wel, maar... de Witte Kat was een koffiebar. En dat was ook wel een beetje voor ons gymnasiasten. Als je, een beetje... Het was iets minder wild, zeg maar. Dus ik was wel van de Beatles. En Leonard Cohen, ja, ik ben op mijn 6e of 7e op gitaarles gegaan. En op een goed moment ben ik al die nummers van Leonard Cohen gaan spelen, ja. En dus op feestjes en bij kampvuren enzovoort. En Charlotte kun je Suzanne nog een keer spelen. Ja, en je citeert onder andere nog Bob Dylan. Dat zei ik bedoel, je smaak van die tijd. Ja, nee, maar Bob Dylan was natuurlijk een held, een icoon. Omdat hij ook heel erg verwoordde wat er in die tijd heel erg speelde. Ik citeer volgens mij ook The Times Are Changing. Ja, beroemde zinsnede van... The last ones now will later be last. Bob Dylan zegt eigenlijk van... ja, de huidige machthebbers die gaan het straks verliezen. En dat zou nu... en daarom heb ik het ook geciteerd in mijn boek... wat ik net citeer, probeer uit te leggen... die twee bewegingen die eigenlijk op elkaar botsen nu in Amerika... rechts en links. Als een soort continenten die op elkaar klappen. En in november gaat het daarover. Hè? Dat is de keuze waar Amerikanen in november voor staan. Het gaat over Joe Biden of Donald Trump... maar het gaat over twee levensvisies... om een voorbeeld te noemen, Biden heeft van de week weer lovend gesproken over de tolerantie voor LHBTIQ enzovoort. En wordt hij gelijk door Trump voor gek verklaard. Dat past niet in een christelijk land. En dan denk ik van, hou nou toch eens op. Maar goed, in die tijd Leonard Cohen, ja, het was voor mij en anderen ook, Donovan bijvoorbeeld ook. Jim Croce begon toen. Prachtige nummers. Had ik er een van Jim Croce bij gedaan? Nee, maar het lees je zeg maar behind helaas. Time in a Bottle. Enzovoort. Ja, typisch wel. Ja, ik was heel erg van de singer-songwriter. Ik schreef ook veel liedjes zelf.
Die ik dan ook weer zong enzovoort. Ja, nee, het echt een mooie herinnering aan. Wanneer kwam dat schreeuwen in jouw leven? Al betiet is met gitaarspelen begonnen. Hij ooit droom gewoon om de wereldoer als de gitarist van, of zo, of net? Nou, ik heb achteraf wel spijt dat ik dat nooit... Je bent heel betiet begonnen. Ja, maar ik heb ook wel spijt dat ik het nooit echt geprobeerd heb. In de zin niet om professioneel muzikant te worden, maar om bijvoorbeeld in een bandje te gaan spelen. Dat had ik achteraf moeten doen. Ja. Maar ik denk dat ook omdat ik precies op een cruciaal moment verhuisde toen van Joure naar Zeist. Want ik weet, mijn gitaarleraar in Joure, Rob Stam, die had ook een bandje met zijn broers. Waren wat een Ambonese jongens. En die heet ook de Brown Eyes. Het zou niet helemaal niet meer kunnen. Nou ja, maar iedereen vond het hartstikke leuk. The times they are changing. Ja, en ik heb Rob Stam, hij is helaas kort en niet zo lang geleden overleden, nog wel veel contact gehad ook later. Maar als ik het over zou moeten doen, dan zou ik actiever iets in de muziek erbij zijn gaan doen. En dat schrijven, dat begon wel heel vroeg. Dat zat ook een beetje in de familie. Je had toen, ik op de lagere school zat in Joure, op de Sint-Willy-Broederschool, had je katholieke schoolradio. En die hadden opstelwedstrijden over geschiedenis. En dat was een soort hoorspel. En op een goed moment hield dat hoorspel op. En de opdracht was, maak het af. Maak het verhaal af. Dus dat moest je opschrijven. En mijn zusje is 2 jaar ouder dan ik, Liesbeth. Die heeft het een keer gewonnen. Ik heb het een keer gewonnen. En mijn jongere broer ook. 3 keer. Dus de familie Groenhuizen. Dus schrijven vond ik eigenlijk al heel leuk. En op mijn 2 middelbare scholen schreef ik ook voor de schoolkrant. Dus ja, dat zat wel een beetje in. Ja, nou ja, en later ga je geschiedenis studeren, universiteit. Maar met de bedoeling om journalistiek in te gaan. Ja, en voor de universiteit kan hij skreun. Dus dat is een beetje het paard. Ik geef het straks nog even hoe Ja. wij blijven toch nog even bij de muziek. Nu heeft James Taylor de naam valt alleen. Speelt nog steeds. Ja, treedt still nog going steeds op. strong, hè, die man. En ik luister wat live-opnames je hebt. En die is nog hartstikke zuur. Nee, hij heeft Het zal hem meer moeite kosten, maar... Ja, maar als je hem ziet spelen, hij zit meer. Hij zal tweede helft 70 ook zijn, zeker. En hij trad op, als je op YouTube zoekt, op James Taylor en Carole King. De leeftijdgenoten weten Carole King nog. Die ook nummers speelde destijds van James Taylor. Die treden samen op in een half stadion. Ja, dan zit ik echt met tranen in mijn ogen. Zo mooi, zo prachtig. Ja. We draaien nummer van James Taylor, Carolina in My Mind. There ain't no doubt in no one's mind that love's the finest thing around. Whisper something soft and kind. And hey babe, the sky's on fire. I'm dying, ain't I? I'm gone to Carolina in my mind. In my mind, I'm gone to Carolina. Ja, prachtig. James Taylor. Mooi nummer, Carolina in My Mind. Dit op het lijstje van Charlotte Groenhuizen. Je hoort mijn gast. In verband met het boek wat hij schreeuwen had over de verdeelde staten van Amerika. Hoe begin je ons? Even zo'n James Taylor nummer is ook wel de romantiek, hè? Ja, Dat is ook wel de romantiek van... Daarom heb ik het ook uitgekozen. We hebben al een jaar of 20 een camper in Amerika. Die staat weer geduldig op mij te wachten. die zit op een vers plak. Nou ja, je moet hem ergens opslaan in de winter. En moet op een droge plek staan. Maar ook toen onze kinderen nog veel kleiner waren... reden we de hele Amerika door met die camper. En muziek aan. En dat was veel, John Denver, James Taylor, Jim Croce. Dus als ik naar dit soort nummers luister... dan is het heel erg die wijde vlaktes van dat je nou, ik heb het al eerder gezegd, dat je de snelweg opdraait en dan zegt je GPS, take the exit in 550 miles. Dat je dus 550 mijl, bijna 1000 kilometer, alsmaar rechtdoor rijdt en dan moet je ergens de afslag nemen. Ja. En dat is voor mij, mijn meest dierbare herinneringen zijn die herinneringen aan ons gezin, aan dat soort vakanties. Tijdloos, diet coke in het dashboard en benen op het dashboard schuin en gaan met die banaan. En dan James Taylor draaien, dit soort nummers. Ja, fantastisch. Dus dat, goed, dat is als herinnering. Nee, heerlijk, want daarom drijf ik muziek om dat te jaren. Maar dat is natuurlijk elke land zo. Ik bedoel, meestal nou naar Nederland zorgen, dan zorg ik 2 verhalen. Er is het verhaal van de politiek en de economie. Ja. En er is een verhaal van gewone Friesen, gewone Drenten, Limburgers, Amsterdammers. Ik neem aan dat voor Amerika ook geldt. Je had natuurlijk een prachtig boek schreeuwen. Dat gaat over de grote lijnen. Ja. Maar de gewone Amerikanen, is dat in wezen een heel oor mens dat wij hier in Friesland of in Limburg wijden? Nou, ik vind wel gemiddeld Amerikanen qua mentaliteit wel anders. Zijn voor een deel meer op zichzelf. Aan de ene kant ontzettend gastvrij en vriendelijk en aardig en belangstellend. Maar het is wel
meer dan wij in Nederland. Je moet voor jezelf zorgen. Dat is ook een beetje het republikeinse verhaal. En mensen die niet voor zichzelf kunnen zorgen, hebben dan voor een deel gewoon pech. Dat betreft hebben we het in Nederland echt beter en socialer geregeld. Maar meestal als je, nou ja goed, ik zei met zo'n camper, als je aan zo'n campingtafel zit ergens en met Amerikanen gaat praten, ja, dan zijn ze niet heel anders dan mensen hier of weet ik waar. Nee. En over het algemeen heel belangstellend. Ze horen aan mij dat ik spreek natuurlijk Engels, maar ze kunnen wel horen van je bent geen native speaker. Where are you from? Nou ja, dan zeg je dat je uit Nederland komt en uit Amsterdam komt. En nou ja, dat is de clichés. Ja, er komen alle clichés voorbij. Of fantastisch, of een pool van duivels. Ja, wij staan er wat zwart-wit op daar. Nou ja, maar het is ook wel... Wij ben ik als vaak als Nederlanders wel als voorbeeldbroek van nou... De bejaarden worden een klein spuitje en iedereen bloot de hele dag. En, nou ja, maar dat blowen, dat is natuurlijk dat spuit. En nou is Amerika rent weer voorop trouwens. Hè? Ja, maar, het is nu een gigantische bedrijfstak geworden om wiet te kweken. Ja. Trouwens, een bedrijfstak die vrijwel volledig beheerst wordt door vrouwelijke ondernemers. Dat is interessant. Dus iets nieuws en dan pakken vrouwen gelijk hun kans. Wel interessant. Ja, nou ja, een van de hoofdstukken gaat eigenlijk over de rol van de vrouw in Amerika. Ja. En dat die steeds sterker wordt. Ja. De emancipatie van de vrouw. Want we hadden natuurlijk vaak wel over de gekleurde Amerikanen en de LHBTIQ. Maar die discussie over die vrouwen daar, dat wordt net zo bot vierd. Maar misschien is dat wel het onderliggende gevoel bij een soort. De laatste 10, 20, 30 jaar een enorm volle verloren in dat opzicht in Amerika. Er is echt een revolutie voor gaande. Er is een revolutie daar gaande. Dat is trouwens in de rest van de wereld ook. Ik ga een volgend boek schrijven, dat gaat voor een deel daarover. Ja. Nee, maar... Want Jo look ik best wel een parallel in jouw boek bij de opkomst van de emancipatie van de vrouw. Ja. En bijna het gekwelde bij de blanke man daar. Hè? Ja, nou, ik heb een hoofdstuk geschreven. Dat heet The Boy Problem. Ja. En daar tegenover staat mooi titel trouwens. Hè? En in Amerika zie je nu heel sterk een grote groep, vaak jonge mannen, die bijvoorbeeld hun baan kwijtgeraakt zijn omdat ze ergens in de industrie werkten. Nou, die industrie is er niet meer. Van een groot deel naar China en naar Mexico. Outsourced, hè? Neem ze dat? Ja, geoutsourced. En dat een hele grote groep, super gefrustreerd. Ook weer een beetje met wat ik straks zei, die vlucht naar het verleden, eigenlijk terug naar... Trump doet het niet voor niks, Make America Great Again. Dat is een geniale slogan. Alleen moet je dan aan Donald Trump vragen en aan die mannen van... ja, maar naar welke tijd weer dan terug? Weer dan terug naar de slavernij? Of weer terug naar de tijd dat er nog geen burgerrechten waren? Of dat er vul het maar in, dat weten ze nog niet zo goed. Maar een hele grote groep van die, vooral jonge mannen die gefrustreerd eigenlijk uitgestapt is. Die niet meer meedoen aan het maatschappelijke proces, maar intussen wel op Donald Trump stemmen. Maar intussen thuis op de bank zitten met bier en games en porno. En dat wordt echt een gigantisch probleem. Je kunt ze eigenlijk niet missen op de arbeidsmarkt. Dat is het ene verhaal, dat is het somber verhaal, het boy problem verhaal. Dat tegenover staat inderdaad de enorme opkomst en steeds succesvoller zijn van hele grote groepen vrouwen. Ja. Heel simpel, je kunt het gewoon in cijfers zien. Kijk naar colleges, Amerikaanse universiteiten. Ja, dat doen vrouwen het echt recordgoed vergeleken met mannen. En ook in wat we traditionele mannenvakken en beroepen. Zie je in Nederland trouwens ook. Hè? In Nederland doen vrouwen het ook veel beter op de universiteit. En dat zie je eigenlijk in de hele wereld. Ik heb toevallig afgelopen dagen een beetje zitten researchen voor het andere boek. Je ziet het in Azië, je ziet het in Afrika, je ziet het tijdens. Overal zie je het. Zie je die groep mannen uitstappen. Gefrustreerd aan de kant staan. En dat heeft maatschappelijke gevolgen voor die mannen zelf en voor hun gezinnen. En het heeft politieke gevolgen, omdat ze bijna allemaal, als ze stemmen ze op Donald Trump. Ja. Maar behoorlijk reuksters en populistisch. En bitter. Maar is dit net het probleem van de hele westerse wereld momenteel? Voor een deel wel. Maar hebben we dit bij de Brexit echt net een beetje zien? Van take back control, zo'n Boris Johnson, echt zo'n blanke, studenticoze leider die maar wat brult. En we gaan weer terug naar het oude Engeland. Hier in Nederland. Als je naar verkiezingsuitslagen kijkt en die wat nader analyseert, Brexit zou niet gebeurd zijn als alleen vrouwen hadden gestemd. Dus Donald Trump zou niet gekozen zijn en ook 2 keer George Bush zou niet gekozen zijn als president in Amerika als alleen vrouwen gestemd hadden. Vrouwen stemmen, en dat is ook een wereldwijde beweging, overwegend in meerderheid stemmen ze progressief. En mannen, het omgekeerde, stemmen in meerderheid conservatief. Ja. Dat brengt ons ook hier in Nederland Geert Wilders met 37 zetels. Ja. Er hebben ook vrouwen op Geert Wilders gestemd uiteraard, maar als je gewoon naar de verdeling kijkt, zijn er toch meer mannen dan vrouwen. Goed, dat is een beetje het brede beeld. We gaan even om naar Amerika. Hoe ben je, en het boek ik even trouwens. Hoe ben je begonnen met dit boek? Want je hebt meerdere boeken. Die zitten boven het zien. Hoe dat fascinerende loon. Ja, veel geschreven. Ja. Ik denk elke keer wel wat nice te melden is. Ja. Ging je net het gevoel van, het gaat zo snel.
Ik ken deze tijd haast net vatten in dit boek hoor. Nou, het is altijd wel eng als je een boek schrijft. Ik ben hier in december mee gestopt met schrijven. En dan moet het op goed naar de uitgever en gedrukt worden. Het is altijd wel eng van, gaan er hele grote dingen gebeuren. Tegelijkertijd weet je, ja, ik lees zelf veel boeken, dat je vaak dingen leest en denk je, ja nee, dit is nu wel een beetje verouderd. Het is geen krant, hè, of een tijdschrift. Ik bedoel, dat maakt ook niet zo uit. Maar het is zeker waar, het gaat heel snel. En de aanleiding voor mij om dit te schrijven is wel een beetje het verhaal wat ik net vertelde. Die polarisatie tussen links en rechts, maar polarisatie ook tussen mannen en vrouwen. Er is één beroepsgroep die heel erg blij is met deze polarisatie, dat zijn de huwelijkstherapeuten. Papa stemt op Trump, mama stemt op Joe Biden. Ja. Papa is tegen homo's en mams is voor homo's. Maar in ieder geval, je begrijpt wat ik bedoel. Dat gaat dwars door gezinnen heen. Er wordt ook vaak wel grappend gezegd. Nou ja, Amerikanen vierden altijd heel vrolijk Thanksgiving bijvoorbeeld. En Kerstmis en 4th of July. En ja, dan nodig je je familie uit. En er zit altijd wel... There's always one crazy uncle. Van de oom Huppe de Pup. Die altijd een beetje... met name als hij 4 borrels op heeft, gaat hij een rare taal uitslaan. Maar nu heb je misschien wel 6 crazy uncles die idiote, extreme dingen roepen. En er zijn nogal wat gevallen, daar lees je ook veel over. Dat mensen zeggen, ik nodig of mijn familie niet meer uit, of ik nodig een deel van mijn familie gewoon niet. Amerikanen zijn heel familieziek, ik vind het heel positief. Maar dat ze er gewoon mee gestopt zijn. Omdat ze zeggen, ja, dat is gewoon niet meer gezellig. Niet meer te doen dit. Het is niet zo van die crazy uncle die wat raars zegt, maar die gaat er wel heel erg mee door. Ik heb dat soort gesprekken ook wel gevoerd. Dat je denkt, ja nee, maar het is gewoon niet... ik hou ontzettend van discussiëren, ook over politiek, maar dat het gewoon niet leuk meer was. Dat het zo intolerant... Ja, ik zei het straks al, dat stuit mij zo tegen de borst. En ja, nee, op dat betreft, ja, niet voor niks heet het boek De Verdeelde Staten van Amerika. Ja, wat is je gevoel... in je boek sketch je ook een zeer verontrustend beeld hoe het wapenbezit. Ja. En het aantal mensen wordt daar... het slachtoffer nou al van wordt. Alleen bij oervallen, ongelokken. Je kent zelfs net. Het is gigantisch. Ik geloof in dik in de 40.000 mensen per jaar alleen om vanwege het wapenbezit. Ja. Letterlijk deersketten wordt. Ja. Maar je dit is even koppelen om toch die golf die Trump en het hele populistische denken veroorzaakt. Maar we zwaar meisje voor een burgeroorlog, of valt dat wat daar? Nou, dat is een... Die mensen, meer wapens, wij hebben meer kei en geiten dan mensen hier in Nederland. Maar en fietsen, dan zijn er meer wapens dan. Ongeveer 400 miljoen wapens en 330 miljoen. Ja, dat is ongelooflijk. Ja. Nou ja, maar we zwaren soort kennen? Ja, het zou kunnen. Is de stemming zo zwart-wit dus? Ja, ik doe dit werk natuurlijk al lang. En ik schrijf al lang erover. En ik heb natuurlijk ook in alle keren dat ik lezingen geef... na afloop vragen stellen. En dan zeggen mensen van... nou ja, maar waar leidt dit toe? Ook de armoede bijvoorbeeld. Schrijnende armoede en onrecht in die samenleving. Kan dat ooit tot een burgeroorlog leiden? Dat heb ik altijd gezegd. En ik meende dat ook. Nee, uiteindelijk is het Amerikaanse politieke systeem krachtig... en flexibel. De checks en de balances. Ja, uiteindelijk er kunnen een hoop crazy uncles tekeer gaan voordat het systeem omrolt. Maar er is iets als common sense. Ja, maar sinds 6 januari 2021, de bestorming van het Capitool, denk ik daar anders over. Toch wel, hè? Ja, omdat de negatieve energie die in die samenleving nu zit. En, vergis je niet, wat ik straks zei, die vlucht naar het verleden, dat heel veel Amerikanen, conservatief denkende Amerikanen, het echt verschrikkelijk vinden wat in het land gaande is. En voor een deel, en ik vind het akelig om het te moeten zeggen, maar heeft met racisme te maken. Kijk, over ongeveer 20 jaar is Amerika wat ze noemen majority-minority. Dan bestaat de meerderheid van Amerikanen uit gekleurde Amerikanen. Dat kunnen Latino's zijn, kunnen zwarte Amerikanen zijn, Aziaten enzovoort. Maar in ieder geval niet meer traditioneel, geen Archie Bunkers, zou ik maar zeggen. Nee. Nou, dat is... En dat gebeurt. Demografie, ontwikkeling in de bevolking. Het leuke eraan is, of niet leuke, het gaat door en je kunt het niet stoppen. Want over 20 jaar is dat zo. Is het majority, minority. En voor heel veel Amerikanen is dat een absoluut schrikbeeld. En Donald Trump speelt daar ontzettend handig op in. Kijk, Amerika is groot geworden, de immigranten. Ik heb het wel eens uitgerekend. Ga 150 jaar terug. Toen het vrijheidsbeeld werd opgericht. Toen had Amerika ongeveer evenveel inwoners als Frankrijk. Of Duitsland, of Engeland, pakweg. Een paar miljoen, weet ik veel. Maar er is zo'n 50, 60 miljoen. En nu 330. Waarom? Door immigranten. Dus Amerika is een supermacht vanwege immigranten. Als mensen zeggen, I'm proud to be American, zijn ze proud to be American, namelijk de supermacht Amerika. En dat is Amerika vanwege al die immigranten. Waar ook vandaan ooit, vooral uit Europa, Latino's. De grootste groep is nu al heel lang Aziaten.
Maar voor die conservatief en niet heel erg, naar mijn oordeel in ieder geval, doordenkende Amerikanen, is dat zo'n verschrikkelijk perspectief dat dat oude Amerika weg is en ook niet meer terugkomt. Make America Great Again is natuurlijk kletskoek. Dat komt niet terug. Je kunt op je kop gaan staan en 6 keer Donald Trump. Maar dat gaat door. Net zo goed als Nederland nooit meer het blanke Amerika van de jaren 50 zal worden. Of je het nou leuk vindt of niet. En dat schrikbeeld, dat zorgt voor, ik zei net, heel veel negatieve energie. Dat jaagt die negatieve sentimenten aan die je ook niet kunt stoppen. En dat maakt het gevaarlijk. En koppel dat aan het feit dat er dus meer vuurwapens zijn dan Amerikanen. Dit is de zwaarst bewapende westerse bevolking die er bestaat. Als daar dit kruidvat ontploft, kan het tot hele akelige dingen leiden. En ik ben normaal optimistisch over dingen, maar als je simpelweg naar Google kijkt, het aantal keren dat er gezocht wordt naar Civil War, is geëxplodeerd. Mensen houden er ook rekening mee. En na 6 januari 2021, de bestorming, denk je van holy shit. Wat kan daar gebeuren? Ja. Ik vind het eng. Laten we een troostend muziekje draaien. Oh, gelukkig. Ja. Welke had je ook alweer? Bach. Oh, nou ja, maar ik heb Bach, maar daar heb ik niet de leukste uitgezocht. Hoofd vol bloed en wonden. Ja. Maar wel heel mooi. Ja, prachtig. Prachtig, ja. Wat je hier verder nog hoe zit, het is een statement op zich bijna. De Matthäus Mijn ouders gingen... wij wonen natuurlijk in Jouden. En mijn ouders gingen elk jaar met vrienden, familie van Hofwegen, gingen ze met z'n vieren naar het Concertgebouw in Amsterdam voor de Matthäus. En met name mijn moeder kwam altijd daarvan terug met een soort ontroering. Dat was natuurlijk een prachtige dag ook voor ze en Amsterdam en gezellig eten en zo. Maar ze zei, oh ja, en dan vrij op het eind zit dan hoofd vol bloed en wonden. Hoofd vol bloed en wonden. En dat is, ik ben zelf helemaal niet gelovig meer en niet christelijk. Maar het is zo'n ontroerend mooi nummer als je het ook live meemaakt. Ik begrijp, jij bent met je moeder nog geweest, hè? Ja, die is 86 en die zie het... en dan, het is zo, of je nou gelovig bent of niet, het is zo'n deel van de cultuur waarin wij groot geworden zijn. En dat doet mij dus heel erg denken aan al die keren dat mijn ouders dan na zo'n dagje Amsterdam terugkwamen en ja, toch in een soort ontroering nog wat prachtige muziek. En ja, het heel erg deel van je, het zit bijna in mijn genen, denk ik. Dat soort muziek en die emotie over... Nou, we hebben de paasdagen net gehad. Ja, nou, daarom heb ik het uitgekozen. Ja. En het maakt het extra pijnlijk duidelijk dat wij als soort, menselijke soort, dat geweldig mooie dingen in staat binnen. Ik bedoel, de mooiste kunstwerken, de mooiste muziekstukken. Hij je dat net als ik denk, wat maakt je het u zelf verschrikkelijk moeilijk eigenlijk, hè? Hij die verbazing wel eens of net? Of, ja, vaak. Of verbaas je eigenlijk nergens meer over? Jawel. Ja, nou, met name ook wel... maar daar heb ik een eerder boek over geschreven. Het heet Optimisten hebben de hele wereld. Dat mensen zo weinig oog hebben voor de dingen die wel goed gaan. Ja, want dat ik een beetje dit boek ik wil lezen, dat die je best wel in de oren. Boeken al. Je let het oordeel onder lezeroer. Ja. Maar dit is net een cynisch boek. Nee. Ik probeer het ook al. Kijk, mijn hoop is dat in Amerika die progressieve beweging, even los van dat links-rechts, maar met name de beweging van Amerikanen die tolerant willen zijn en die respect willen hebben voor anderen en die vinden van probeer je eigen leven in te richten in liefde en respect zoals je dat graag wilt. Ik heb nog steeds hoop dat dat uiteindelijk gaat overwinnen, maar ik moet wel realistisch zijn waar we het net over hadden. Ik weet niet of dat lukt. Nee. Of maar er misschien weer eerst een dieptepunt hebben voordat je weer... Ja, dat heb je natuurlijk vaak, dat het een soort golfbeweging is. Maar ik heb ook in een van die vorige boeken uitgebreid ook uitgelegd van luister jongens,
We zijn nog nooit zo gezond geweest, met z'n allen. We zijn nog nooit zo hoog opgeleid. We hebben nog nooit zo fijn gewoond. We hebben nog nooit zulke mooie vakanties kunnen houden. Moet je even voorstellen, de jonge generatie hoor ik alsmaar van... nee, de verslaving aan de smartphone, dat is natuurlijk wel een probleem. Tegelijkertijd, ja, je hebt met meer mensen contact dan ooit tevoren. Je kunt mede, dankzij dat apparaat kun je een aantal dingen doen... die in het verleden absoluut onmogelijk waren. Dus om daar zo negatief over te doen. En wat ik ook wel eens vind... ook als je naar de jonge generatie luistert... dan ben ik voor mijn volgende boek heel erg op aan het studeren. Kijk, er wordt nu heel gezegd... ja, dan hebben de jongens al met de gamen en te tiktokken enzovoort. En dan zeg ik altijd van... luister nou, dat is voor een deel onverstandig gedrag... zeggen wij als old farts, als oude jongens. Het is een orenmeesken, ja. Ik zeg maar, begin nou eens met je te realiseren... dat gedrag is van kinderen tussen de 12 en 16, 17. Dan kun je de helft van het onverstandige gedrag... moet je eigenlijk negeren, want het zijn kinderen van 12. Zoals ik zelf, toen ik 15 was, in de derde klas bleef zitten... omdat ik een onuitstaanbaar vervelend jong was. En mijn ouders hebben toen gedacht... mijn moeder zei ook wel eens van... Charles, het gaat over. En dat moet ik wel eens denken bij, als het gaat ook over social media en zo. Dat gaat over. Er komt er weer een nieuwe groep die het ook weer onverstandige dingen doet. Maar in mijn jeugd was bijvoorbeeld alcohol een ontzettend probleem in zo'n dorp. En gecombineerd met die buikschuivers. Hè? De Kreiters en Zundaps die 70 reden. En dan stak er ineens een boerenhek over. En dan ging er weer een dood. Ja. Dat was verschrikkelijk. Ja. En dat was een vorm van toen onverstandig puber-teenage gedrag. Wat je nu in feite ook hebt. En als je wat meer naar perspectief kijkt hoe het echt met de wereld gaat. En natuurlijk, ik weet Oekraïne en ik weet Gaza. Is allemaal verschrikkelijk. Maar wie wilde terug naar de jaren 50? Nou ja, ik ben van 68 en hier in 80 ben meer referentiepunt. Toen gingen we de ETA en de Rota Armee-fractie. Dat is allemaal voorbij. Toen zie je met name de dreiging aan de linkerkant. Ja. En nu had het meer aan de rechterkant. Maar blijkbaar moet dat elkaar afwisselen. Ik bedoel, Brezhnev hier nu is te zwaaien van we komen eraan. Heroïne wie de druk. Ja. De Sex Pistols vertelden mij no future. Ja, hoe donker wil je het hebben? Ja. En kijk, we zitten nog steeds. En we zijn er nog steeds. Ja, nee, maar mijn heid zei altijd... Jonkje, wat maakt er van die weuren? Ja. Nou ja, had hij waarschijnlijk wel gelijk in op dat moment. Ja. Maar als hij ook even door gaat, denkt hij... ja, maar dat jonkje wordt zometeen 20 en 25. Dat moet ik maar zeggen. En die komt een leuke vrouw tegen... en die gaat zeggen van... het is allemaal betrekkelijk. Ja. En het herhaalt zich. Want de Griekse filosofen klaagden al over de jeugd van tegenwoordig. Aristoteles en Socrates die vonden het vreselijk. De jeugd van tegenwoordig. Grutte bekken en ze hing je maar wat om. Ja. En ik denk, 2500 jaar geleden. Ja, nou goed. Laten we hopen dat we die kant weer op beginnen. Even hoe jou, want jou... Geo leeft het net meer, maar even een soort respect. Nou, ik was 70 over 2 weken. Mooi, goed zo. Ja. Wat ben de plan? Je bent al bij ons crew, dus. Want ik lees ergens in een interview van... vanwege de vrouw zei, maar snel willen zijn we rustig honden. Ja, dat lukt meestal toch weer slecht. Misschien is de vrouw ook wel blij dat je wel eens in het hok zit. Had je schreeuwen trouwens? Doe je dat in totale afzondering? Ik doe dat wel. Mijn vrouw zit in het onderwijs, dus ik ben overdag veel alleen thuis. Dan zit ik veel te werken en te schrijven. Ja. Dat doe ik wel alleen, ja. Maar je stoort weer of is het mij echt wel? Nee, het is ook het is ook een proces. Ik zit nu weer in een research fase. Ik zit gewoon dingen te verzamelen. Gaat het om Amerika weer? Nee, het gaat over de toekomst. Ja, we hebben een beetje over de toekomst van jongens en meisjes. En van, jouw vrouw, hè? En ook een beetje waar we het straks bespraken. Dat vrouwen het in heel veel opzichten zoveel beter doen dan mannen. Dus dat ben ik nu aan het uitzoeken. En er komen fantastische dingen tegen. Een prachtig interview. Dat zijn van die momenten dat je denkt... wat leuk dat ik aan het zoeken was. Dus een interview met Nikola Tesla. En Tesla, daar is de auto naar genoemd. En Nikola Tesla was 100 jaar geleden een uitvinder. Uiteindelijk in Amerika terechtgekomen. Geniale man. En die gaf een interview waarin hij alle technologie die wij nu hebben... telefoons, messaging, downloaden... feilloos, hij noemt het anders, feilloos voorspelt. Dus hij weet iets van voorspellen. En hij zegt daarbij... Het interview heet ook... Women will be boss. Als je dat leest... en er staat ook een plaatje bij... hij vergelijkt het met een bijenvolk... waarin de koningin de baas is. En je hebt in een bijenvolk heb je werkbijen en darren. Darren zijn de luiwammers. Dat is een beetje die jongens. Het sluit te mooi aan. Toen ik het las, denk ik... Oh, wat goed. Dat is precies waar ik eigenlijk mee bezig ben. En hij beschrijft daar... Hij zei, het is
stuitbaar. Vrouwen gaan uiteindelijk, dat zei hij dus in 1926, hè, dat is 100 jaar geleden. Het was een net vrouwenkiesrecht. Waren vrouwen nog helemaal nergens in het bedrijfsleven of de universiteit. En hij voorspelt, als je dat nu voorspelt, is het al gewaagd. Maar 100 jaar geleden, nou, hou hem in de gaten. Dus als mensen, zoek het voor de grap maar eens op. Het tijdschrift heet Collier, geloof ik. Colliers. En dan Nikola Tesla. En dan rolt het er vanzelf uit. De interviewer was een zekere John Kennedy. Ik moet eens uitzoeken of die familie is, maar dat heb ik nog niet uitgezocht. Maar fascinerend. En dus dat ligt hoog op mijn stapeltje. Woman will rule the world. Women will be boss. Ja. Fascinerend om te zien. Nou ja, goed. Daar filosofeer ik in dat nieuwe boek een beetje over. Waarom even naar de omroep? Ik ga een vrouwelijke directeur, een vrouwelijke hoofdredacteur en mijn chef is ook een vrouw. Dus het is hier al... Nee, maar het is overal zo. Het is hier al in de praktijk bewezen, blijkbaar. En het is soms ook wel treurig. Ik had het laatst met een rechter over, die strafrechter. En daar had ik het hier over. Hij zei, we hebben nogal wat last ook van Marokkanen. Daar vindt misdaad plaats natuurlijk. Hij zei, de jongens staan bij mij achter het hekje en de vrouwen zitten op kantoor. En dat is, die jongens doen dingen die ik dus van deel ook, niet misdadig dan, maar die hebben hun hormonen niet op orde en zouden iets meer op hun dromen moeten letten. Ja. Skruwen dus. Ja. Bloei mooi wat in Utrecht hing je en dan kun je mee horen ze nog eens even naar Friesland en naar Amerika jumpen. Is dat een beetje de toekomst of net? Of wil je ooit toch nog wel weer waarom naar Amerika? Nou, ik zou het misschien wel willen. Het is ook wel een hoop gedoe. Het zou wel kunnen. Mijn vrouw is Amerikaanse. Die heeft een dubbel paspoort. Is Nederlands-Amerikaans. Wat denk je? Bloei je hing je of net? Nou, ik denk dat het wel op neer zou komen dat we hebben 2 kinderen in Amerika wonen. 1 in New York en 1 in San Francisco. Dat er daar wel veel zijn en ze bezoeken. En die camper staat er natuurlijk. Die staat geduldig te wachten. En ik kan niet wachten. Je hebt vanaf de plek waar die camper staat, dus vlak buiten Denver. En dan rij je over de I-70, die Interstate 70. Dat is een hele grote snelweg, die loopt van oost naar west. En die rij je dan af en dan doemt dat Rocky Mountain gewerkt als een muur voor je op. En ook voor een snelweg gaat het behoorlijk steil omhoog. Ik weet, met zo'n camper moet je behoorlijk doortrappen om hem omhoog te krijgen. Ja, en daar een paar weken in de natuur, ik kan niet wachten. Nee. Dat zijn de grote kleine dingen in het leven die het hem doen. We zijn nog in plaats. Herman van Veen. Ik dacht misschien wel mooi op zijn... veel Hollandser kun je het niet krijgen, denk ik. Get door de fiets. Maar ook heel universeel, hè, wat Van Veen hier doet. Het gaat over zijn dochter, ik denk Babette van Veen toen, een heel klein meisje. Een kleine meid op je kinderfiets. En ik heb het gekozen omdat het zo klein en bescheiden, met heel simpele, hij zingt het, er zit bijna geen begeleiding bij. Maar iedereen ziet het voor zich. Iedereen die kinderen heeft, jongens of meisjes. Het doet mij ook aan mijn eigen dochter denken, maar ook aan mijn zoontjes toen. Ja, een ontroerend mooi nummer. Echt een classic. Dank u wel. Tiger, dank je wel, Jan. Hey, kleine meid, op je kinderfiets. Je lacht en je zwaait naar een zwaan. En de vijver weerspiegelt je witte jurk. En het riet fluistert je aan. En het zonlicht speelt in de draaiende wielen. Schitterend strooien met licht. Fiets. Hé, lieve meid, op je kleine fiets, als een